Hoi, ik ben Stephanie Quillo Aurelio. Hoi, ik ben Isa Kagna. En deze week zijn we weer terug met de 90 Seconds Challenge. Ik begin met 45 seconden omschrijven en daarna wisselen we de rollen om. Wij gaan proberen Julia en Rikkie te verslaan. Kom aan! Oké, waar zijn we nu? Rotterdam. Ja, goed. Als we naar het veld gaan, wat nemen we dan mee? Ja, waarmee spelen wij? Oh, voetbal. Ja, en dan, dat zit in een? Mm-hmm. Waar zit het in? Ik veel. Een zak. Een ballenzak. Ja, goed. Welke als je overtreding maakt, dan heb rood. Je... Rode kaart. Ja, goed. We hebben het koud, wat doe je dan onder je... Een thermoshirt. Ja, goed. Om hier naartoe te komen, dan kan je met de auto, OV, openbaar vervoer, bus, trein. Tram. Bus, ja. Bus. En dan moet er iets achter. Waar... Busstation? Nee. Dat is Alte. Nee, laat mij. Oh mijn god, het kan niet zo snel. Wat doen we heel vaak in de spelershome? Bespreking? Nee, iets anders. Eten? Een spel. Voetbaltafel, darten. Juist. En dan op wat doe je dat? Dartboard. Juist. Het meest vervelende wat er is, we doen het heel vaak met die piepjestest bijvoorbeeld. Testen, als je heel hard moet rollen, sprinten. Ja. Wat is mijn positie? Middenveld. En dan kan je aanvallen of... Verdedigen. Dus achter elkaar. Om... Je zei middenveld net. En dan... Verdedigen en middenveld? Juist. Sandreizen. En Mindy. Trainer. Maar niet de hoofdtrainer, maar de... Assistenttrainer. Juist. We hebben het net aan, we moesten het uitdoen, je wilde hem aanhouden. Jas. Winterjas. Juist. De bond van Nederland. KNVB. Ja. Oh. Wij hebben... 10 punten! Helaas niet meer dan Julia en Rikkie. De volgende video kan je kijken naar Rachelle en Lieke. Vergeet niet te liken, deze video te delen en te abonneren op het kanaal.